hazen. Die zitten vroeger al even die roepen, net hier. En dat is een perken. Zo, daar gaan wij normaal al dit loon in. Ho, ho. Zo, dat hij bij het veld niet zo, hè? Dat is jullie de treden net? Dat is weer het tweede net. Ik heb de skriers al, broeder. Oké, dat gaat erop. Dit scheelt een mooi tegen Jan. Ja. Dan hebben we er al hier vlakbij. We moesten het eens even zien. We zijn verdomd in het veld bij Weidemudden. Blijf dicht. Nou, zo. Nou, dan kunnen we het veld in. Wij binnen broers. Ja. Ja. Je bent een gauwste jaar op jou. Ja. Altijd. Altijd. Ja. Je hebt de kriebeling dan, hè, op deze tijd en mij dit. Ja. Ja? Ja. Ja, zeker. En nou Jersen krijg ik net, maar dan weer het laan kwam, dus hier de skriers en Jersen skriers al, hè, die roept er dan. Ja. En dan is mij dit, als die vogels is, dan is mij dit. En Ja. de leep. Ja, en dan maar het veel in. Daar broeder, zo, daar zitten skriers. Dat heb ik altijd gezegd, dat vind ik het mooiste wat er is. De nazorg. Ja? Ja, de nazorg is het mooiste wat er is. En waarom? Nou, je bent vrij. Je hoeft nog nergens om te denken als ik een oor in het land rent. Als die komt of wat, ik maak het ook zo vrij. Wat, je kan geen staan waar je wil. 1, 2, 3, 4 jaar. Ja. En verderop ik nog. Ja. Jij zit al wat hij. Oh ja, zo wel. Zeg maar. Hoe lang sjouw je hem te jaar al terug het loon heen? Oh, baby jongen. Nou, dat heb ik. Oh. Ze vregen van een weekend naar 50 hier. Nee, zo vol langer ik nog Ja, wel. dat is toen van de jongens weer toch Ik weer ben- al veertjes springen, nou, en dan ging het veld in. Ja, Dus ik denk van 8 hier. hij is goed. Hij is je waai. Ja. Ja, geen vogels, geen eieren. God, ze ben niet fretten. Goh. Ja. Ze ben opfretten. Nou, dan kan je zien hoe dat gaat. Sneu meer er nog. Dit is het nestje. Dit weer het nest. En hier blijft En dan hebben we er al een. 2 stuks. En dan ben je eruit. Godverdomme net, hè. Godverdomme net, hè. Wat is die aan? En Muddenburg. Middenburg. Mudden of Herman? Ja, er zit een gat in. Jammer is dat, jammer is dat. Ja. Daar kunnen we net zien werken. Maar toch ga je hem terug, hè? Daar gaan we terug, ja. Ja, we zetten terug. Ja. Toon heb ik in. Zolang als ik nog met mijn scootmobieltje en mijn broer met bootje en een auto in het veld komen kan, dan ga ik het loon in. Ja. Dat is het mooiste wat er is, man. Ik ben de arts van het spul en dan komt broeder. Ja. En sjuggen je elkaar nou vaak? Ja, 2 keer in de week, 3 keer in de week. En was een ruzie eigenlijk? Echt ruzie net. Echt ruzie net. Nee, ik ben wel een lelijk vertrond. Altijd lawaai, dat me net naar Tjengo. Maar dan weer 2 dagen, dan weer het weer goed. Hé jong, kost ik even los? Nee, je hoort net. Oh. Oh, dan kwam hij wel weer. Maar dan weer in de 2, 3 dagen en dan weer het weer aan de kant, hè. Hé, daar, hier. Dat was Chris. Waar ben je hier met wanden? Dit, ja, daar een plastic oproemje. En dat kan afgevoerd worden en dan ben je het kwijt. Wat voor bedrijf heb je? Veehouderij. Met 900 koeien. En dit ben van die voorjaarsklussen, zoals ze dat noemen.
Niet dit je zoon of Nee. Medewerker van de boerenhulp. word je al lang? Ja, mijn leven lang. 40 jaar. Je hebt toenam van je huid of? Ja. Ja. En hij heeft zelf al een opvolger? Die had er wel west, maar die is er nou niet meer. Dus het, Hoe zit dat? ja, dingen lopen zoals ze lopen. En dat, ja, dat is een kwestie van dat mooi respecteren. En dat, Maar hoe zie je dat dan? ja, hoe zit dat? De belangstelling anders is dan een opvolging heeft geen zin en het moet je ook niet willen. En dan denk ik dat dat ook een verkeerde zaak wezen zal dan. Maar En dat je zeker- en dat hebt zeker zo'n niet. niet eerst wel voor een... Ja. Je moet het willen en je moet de kans toezien. En als je dat niet zien zitten, dan wordt dat niet wat. En nou dan? Hoe komt het met jouw bedrijf? Ja, dat zal een ander mee verder gaan. Ik doe ook niet eeuwig door, dus dat is niet, nee. En ieder leeft in zijn eigen tijd. En moet er ook van maken wat er van te maken is. En dingen lopen zoals ze lopen.